foto? De video's aan. De video's aan. Salam aleikum, lebes, koosjem zien. De video's aan. Allah Fransik allemaal. Ja. Teşekkür ederim. Ja. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ja. Alsjeblieft. Salam aleikum, ikhwan, kida yarin, lebes aleikum, koosjem zien. Turkije is er op Turkije. Turkije gaat lekker, maar ben je niet? Shukran op de site, ik laat ik lekker. Ja, weet je? De shukker is erin. Alsjeblieft. Allah bin barakat weerzien. Amin, inshallah. Inshallah. Sen güzel, ya, güzel avla. Tamam? Ja. كي دايرين الاخوان لاباس عليكم كلشي مزيان بخير اش كتعاودوا اللهم بارك الساعه 12 11 ونص 11 في الشمس تبارك الله 26 درجه الحراره يعني تبارك الله كلشي خرج برا كلشي هو هذاك الحمد لله غندير لكم واحد الفيديو شويه على الجو الدراري اللي كيسولوا في الكومونتير اللي قالوا لي راه واش كلشي محلول راه كلشي محلول المطار محلول الادارات كلهم محلولين يعني راه كلشي خدام دابا كلشي رجع له الامور رجعات كما كانت صافي يعني ما كاين حتى شي حاجه دابا كلشي خدام القهاوي الادارات المطارات كلشي المهم راه خدام هاد الناس سهلوا القضية ماشي بحال الدول الاخرين اللي صعبوا على الناس مساكن وكرفسوهم وهادو راه صعبوا الناس راكم كتشوفوا راه اللي خدام في الزقة خدام اللي خدام برا راه كلشي هادو الناس هادو راه ما عندهمش العقل هادو هاد الناس اللي مخصوصين في العقل اوي هاد الناس اللي مخصوصين في العقل كيجيبوهم كيخدموهم هنايا في برا كيجمعوا الكواغات وكيقصوها وكيعطيو لهم المنضة ديالهم حرارة الإخوان 26 درجة راه معاد كثرت الماء اللهم بارك وزيد في ذلك هكا معلم إيفيتش الله يحفظك شيخ أمين أمين هوا تشوك زال بوكين تشكر دايم أمين إن شاء الله أمين أبي تشكر دايم تمام أبي تشكر دايم راه كيعلم لي التركية كيعلم لي تشكر دايم شكرا درم شكرا شكرا جزيلا قرداشم قرداشم اخي يا برور يا قرداش يا كانكا برور يا كانكا برور يا المهم الاخوان راه القضيه الحمد لله مزيانه الخدمه كاينه الناس كلها خدامه وبخير وما خصنا حتى خير في هذه البلاد هذه الله يزيدهم اللي جا هنا كيخدم اللي تلف بلادو كيجي لهذه البلاد هذه كيحس براسو راه يعني بنادم كيحس براسو يعني راه يقدر اي حاجه يشري الطوموبيل يشري الدار يشري اللي بغى يعني هذه البلاد هذه كتسهل الامور للناس ماشي بحال شي بلدان اخرين شي واحدين فوق في الكيك وشي واحدين تحت الصباط الحمد لله انا راه بنادم بحال بحال راه غادي يبان لكم غير في الطرقان شوفوا غير الطرقان هنايا عندهم شوفوا الطوموبيلات اللي كتشوفوا كلشي طوموبيلات عاديين ما كاينش هذيك الهيلاله ديال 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 واحد راه هكا وواحد ها راه كلشي الناس واخا عنده لاباس عليه كيسك الطوموبيل عاديه يعني ما كاينش واحد غيتبوز على الاخر بالطوموبيل ولا حتى داك الشيء راه ما كاينش هنا راه واخا تركب هنايا الطياره بوحدك ما كاينش اللي غادي يديها فيك يعني الناس عاديين ما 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 تشوف الطوموبيلات ديالهم الطوموبيلات عاديين
المهم الاخوان نخليكم في الطبيعه شويه، راني شويه مبحبح ما كنحس براسي راه مروح. غنطلق شويه الراديو ونخليكم مع الطبيعه. Sinds 11:30 kunt u een afspraak maken voor het prikken van een vaccinatie. Hugo de Jonge wacht altijd even bij naar breekt af, zodat wij het kunnen melden in deze uitzending. En het is dus 1988, mag aan de prik als u dat wil. Zometeen gaan we het hebben over Siebert alweer. Want hij vroeg wel heel veel geld voor zijn mondkapjes. Maar we gaan beginnen met... Stam, hamertuin. Informateur Hamer die formeert er vrolijk op los, maar waar is ze toch eigenlijk mee bezig? Niemand lijkt het helemaal te weten, weet ze het eigenlijk zelf nog wel. Zojuist was Laurens Dassen van Volt bij Hamer op bezoek en momenteel is het aan de beurt van de SGP. Kees van der Staaij zit aan tafel bij mevrouw Hamer. Gaan we dan naar een soort super-Europees en super-christelijk kabinet of zoiets? Hamer die had eigenlijk afgelopen zondag al klaar moeten zijn, dat is niet gelukt en een nieuwe einddatum, die is er nog niet. Ik wil gewoon even van jullie allebei een korte analyse, met nadruk op kort. Hebben jullie enig idee waar Hamer mee bezig is, Wilbert? Nou, ik ben blij dat die Kaag-coalitie in ieder geval uit haar hoofd is. Dat was echt een verpeste week volgens mij. Maar voor jou, ja, ik denk of dat voor we, haar? Voor ons beide dan, denk ik. Maar, nee, maar ik denk dat wij dat de JVD-droom gaat uitkomen, dat wij naar een gedoogconstructiekabinet gaan. Ja, minderheid dus. Ja. En dan dus maar per voorstel meerderheden zoeken. Dat is denk ik de nieuwe bestuurscultuur. Mm-hmm. Het debat weer terug in de Tweede Kamer in plaats van in het torentje. Ja, is dat in het voordeel van de VVD? Zo moet je. Nou ja, dat blijft de grootste partij. Dus de meeste zetels, als ze naar links gaan of naar rechts, dat heeft wel invloed, denk ik. Mm. Dus ja, ik zie wel heel veel kansen. Natuurlijk moet je ook wel eens wat laten gaan. Maar je kan zeker nu over rechts ook wel een paar leuke onderwerpen binnen tikken. Ja. Tom, wat is jouw analyse van wat er nu gaande is? Nou ja, iedereen wordt geconfronteerd. Ik zie het niet snel gebeuren dat de SGP die drie partijen zomaar gaat steunen. Ik denk dat de afstand tot met name D66 daar veel te veel en veel te groot voor is. Mm-hmm. Dus ik denk dat het meer een soort constateren is. Ik hoop ook op een minderheidskabinet, maar ik zou toch ook willen vragen van... joh, hou nou eens JOVD, toch een rechtsliberale politieke jongerenorganisatie. In de 20 was in beeld. Rutte heeft het zelf ook nog gezegd. Volgens mij zijn dat capabele, kunnige mensen. Die hebben ook nog eens een bultzetels in de Eerste Kamer. Ook met jaar 21 zou je nog op een minderheidskabinet uitkomen. Maar dan kun je het wel naar rechts trekken. Volgens mij zou dat toch ook een mooie ambitie moeten zijn van de VVD. Ik zou ook graag jaar 21 er veel liever bij zien dan PvdA en GroenLinks. Waar we alle twee volgens mij wel een beetje een hekel aan hebben. Maar we weten uiteindelijk ook van de VVD. De VVD zegt dan, het heeft dan tijd nodig. Maar uiteindelijk is het heel vaak met de PvdA gegaan. En het is een beetje moeilijk doen voor de bühne. Ik merk het ook bij Hoekstra. Dus het zou mij niks verbazen als uiteindelijk PvdA en GroenLinks er toch bij komen. Dat weet ik niet zeker. Die linkse partijen houden elkaar nu wel vast. Maar ik zou dan zeggen, nou, doe ook een duit in het zakje en ga gewoon hoog inzetten. Gooi jaar 21 erbij. Die hebben ontzettend veel programmatische overeenkomsten met de VVD. Dus dat zou je toch ook aan moeten vasthouden. Want anders, als je niet hoog inzet, blijkt nu wel in het hele formatiecircus waar ik al lang klaar mee ben. Dan kom je uiteindelijk zo met links uit. Dat is al tig keer bewezen. Wilbert, Motorblok of Motorblok plus jaar 21? In beide gevallen heb je een minderheidskabinet. Nou, wat heeft hij ervoor? Bij Motorblok met jij in de 20 is geen minderheidskabinet. Bedoel je alleen VVD en D66 dan? Zonder nee, CDA ja, er ook bij. Dan heb je meerderheid volgens mij in de eerste kamer. Nee, in de Eerste Kamer niet. Oké. Okay. Nou, sowieso als je VVD sluiten wij nooit iemand uit. Dus dat doen we het al beter. Als een moeilijke partij. Ja, wij wel. Nee, maar ik zei het vorige keer ook al toen ik hier zat. Laten we niet vergeten, links heeft wel de verkiezingen echt dik verloren. Dat progressieve boodschap die is niet aangekomen bij de kiezers. En dan vind ik het wel, ik vond zelf dan ook heel raar, wat Tom al een beetje ook zegt, dat we eerst heel erg op die Kaag-coalitie gingen. Terwijl Kaag volgens mij nog steeds de tweede partij is. En VVD nog steeds de grootste, ook al snap ik dat Rutte ietsjes op de achtergrond is gaan staan. Na al de ellende die gebeurd is. Maar het lijkt me wel logisch dat we eerst ook eens gaan kijken over rechts als je eerst een meerderheidskabinet wil. Maar ik zou toch eerst liefst natuurlijk dat minderheidskabinet willen, maar met jij 21 ja, in een gedoogconstructie zeker, ja. Waarom niet? Even complotdenken nog wel, want zowel Volt als de SGP hebben heel toevallig precies de drie zetels die nodig zijn om dat Motorblok aan de meerderheid te helpen. Maar het is Hamers mensen aan het bijpraten, geloof ik. Hè? De mensen die voor haar benoeming als informateur hebben gestemd, die nodigt zij weer uit. Dus ik denk niet dat de SGP nu gaat meeregeren en eindelijk een keer verantwoordelijkheid gaat nemen, toch? We hebben wel eens meegedaan aan een kabinetsformatie. Dat was in 2003 of 2006. Toen was het CDA, VVD, ChristenUnie. Maar goed, dat terzijde. Mm-hmm. Dus wij lopen nooit weg om verantwoordelijkheid te nemen, ook al hebben we maar drie zeteltjes. Het zou natuurlijk kunnen, stel de ChristenUnie komt
er toch bij, maar die wil dan ook weer niet. Hè. Maar dat, mocht dat toch gebeuren, nou, dan kun je er natuurlijk opnieuw naar kijken. Maar ik denk niet dat er zomaar een motorblok met gedoogsteun van de SGP gaat komen. Dat kan ik in ieder geval wel vertellen, dat gaat niet gebeuren. Maar ik ben wel benieuwd, want jij zegt toch wel, ja, over rechts, moord, progressieve boodschap heeft niet aangeslagen, ben ik het allemaal mee eens. Maar het is nog steeds de VVD die de PVV uitsluit, die toch migratiekritisch is, die toch ook heel wat andere rechtse punten heeft. Ook kritiek op een doorgeschoten Europese Unie, toch een aantal zaken anders wil. Dus ik vind dat de VVD het ook zichzelf mag verwijten. En dat mag de JVD, ook, heb ik ook eerder al een keer tegen je voorzitter gezegd, Hilde Wendel bij Radio 1. Als je het echt Radio zegt... Radio 1, kom jij daar ook? Ja. Daar kom ik ook. En dat zat ik ook met de JVD. Dus als je dat serieus meent, ga dan je moederpartij er eens op aanspreken. Van wij sluiten niemand uit. Doen jullie dat ook, alsjeblieft ook niet als moederpartij? Want dan zou je misschien inderdaad een keertje overrechts kunnen. Want nu blijft het bij veel woorden, maar de VVD doet het toch niet. Nou, Tom, voor mij, wij vanochtend nog ook weer een tweetje eruit van het minderheidskabinet. Dat blijft onze centrale boodschap. De nieuwe bestuurscultuur echt even gas bijzetten. Gewoon alle grote debatten en onderwerpen uitvechten in de Tweede Kamer waar het hoort, zodat de kiezer daar weer trots. Ga je rijden vandaag, hè? Dat is een wennetje. Maar dat deur deel van Laha. Al-Bilaha. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Wat is dit? Kijk, daar is een helikopter, hè? Waarom hoor? Wat is dit? Aardappel hier, hè? Aardappel lekker. Aardappel. Maar dan als het twee keer de verkeerde kant op gaat, komt de linkse partij bij en het wordt een meerderheidskabinet. Hebben jullie dan ook de bal om te zeggen, nou, dan gaan wij zeggen op het VVD-congres, dat willen we niet, we dienen een resolutie of amendementen in en we gaan dit torpederen, want dit is niet wat wij willen als JVD. Of doen jullie dat niet? Nou ja, volgens mij is dat nogmaals aan de interne partijdiscussie, maar volgens mij is het al vrij duidelijk uitgewikkeld dat ook niet bij de VVD aansloeg. En ook bij de NVD zal het niet aanstaan om met twee linkse partijen te regeren, zeker niet. Maar wij doen dat via andere middelen dan dat wij bij een VVD-congres dat moeten doen. Maar dat is niet onze plek. Ja, wat vinden jullie van het tempo van Hamer? Want ze praat dus nu al die partijen bij die voor haar benoemen hebben gestemd. Ik geloof ook Alia de Den Haag mag nog langskomen, maar die komt morgen. Twitter dus naar onze politiek verslaggever Thomas van Groningen, want die komt vandaag niet of zo. Ja, bijpraten is allemaal leuk hoor, maar je zet daarmee toch geen stappen. Het is allemaal een beetje schermbeweging. Ja, het is gewoon een beetje de poppetjes belangs gaan. Ja. Je kan zeggen, we zijn er bij langs geweest, maar we doen het uiteindelijk toch niet. Hè? Dat geldt zeker voor de Gouden Haan met de Arjemans fractie. Maar ja, het hoort helaas mooi, bij. En we moeten even doorheen, denk ik. Maar het zal hopelijk nu wel gauw deze week een beetje richting einde komen. Dat we nu echt serieus op pad gaan. Want de kaas zei toch, het kabinet moet er voor de zomer komen. Dus ik hoop dat ze in dat punt dan wel een keer gelijk gaat krijgen. Dat zou mooi zijn. We blijven vandaag bij de VVD, want een deel van de leden van die partij lijkt geen trek te hebben in een samenwerking met GroenLinks. Hè. Die zijn in de petitie gestart, een tijdje geleden al geloof ik, Joost. Reinier Geerlichs, die is van die groep, die heet Klassiek Liberaal. Over die petitie, luister even mee. Wij zijn van mening dat de VVD met GroenLinks, dat wij dus... Wij zijn dus bang dat de VVD veel te veel naar links afwijkt, ook met de PvdA erbij, die natuurlijk vastklampen aan mevrouw Kaag. Ja, dan gaat het dus om thema's zoals, lees ik in NRC, veiligheid, klimaat, migratie, huizenbouw, dat soort zaken. Daar denkt GroenLinks totaal anders over dan de VVD, logisch natuurlijk. Nou, dat valt mee. Daar zat Tom weer. Nee, maar het is wel duidelijk, VVD moet gewoon niet alles overboord gooien deze keer. Ze moeten niet alles op alles zetten, puur voor die macht natuurlijk. Ze kunnen ook gewoon zeggen, Kaag en de Zeven Dwergencoalitie gaan dan maar je gang. En gaan er geen oppositie in. En volgens mij hebben ze dat ook al geuit, maar dat is ook zeker onzin. Ach, die bent Sarah en ik het laat blauw delen. Wat kribbelen, Matan? Die jaren?